Muy buenos dias. Guten Morgen, Marius. Struckelt Manitoba. Dat regent van jou fan, so. Ik dacht, ik wil jullie van jou mal wezen. Ik reed juist met een van 1. juni de 15e, die had nog niet gehoord van Cheesebroden. Nu dacht ik zo, nu wil ik mal een beetje wat Cheesebroden in mensen wezen. Hoe ik dat doe. Ik ga hier, wat ik naam met queso fresco. Je kan ergens Cheesebroden, die aber viertel zal je snijden en dan laai je die door met in de pan neer. Hij door vielleicht een klein beetje schmutzpan. Oder bloß een non-stick pan. En dan dat Säuersagbroden oder een beetje fijnbruin en dat en een hamburger nemen, een klaps, een burguesa oder groot zo eten oder een burrito nemen. Schmeckt sehr schön. Ik wil Ihnen wissen, wat ik das angedreht und wo schmeckt brune das ist. Ja, dat zit allemaal zo wat alle verbroden, aber dat deed goed. Ik doe nog wat van Cheese in de haft. Dat is het enige wat er aan gemerkt van een beetje. So normaal wordt er niet zoveel schmont gemaakt haft, aber ja, ik doe dat dan bloß ganz leicht drehen, dat ja, ganz leicht ist. Maar een beetje duldig zijn, aber dat is wat wird. Je brood naar Cheese schmeckt gruwelijk schijn. Ik doe dat mij allemaal. Ja, kijk er mal daar. Dit is je brood naar Cheese. Queso fresco. Viertel soll je geschneden en dan dat Saagbroden, waar het fijnbruin is aan beide zijden. En dan ga je dat eten. Dus ik al zei, tussen hamburgers, of man schabelen, of ergens hoe ik dat einmal dat man salad snijden. Maar ja, je brood naar Cheese dat heeft een special geschmack. Mij schmeckt het allemaal zeer schijn. Queso guisado. Sale bien sabroso. Du heirat. Queso frito, queso fresco frito. Je brood naar Cheese. Einer macht den Saagbroden. Je wil je Cheise hebben, deel schmolz te maken, so dan moet je bloß geduldig zijn. En dat Saagbroden. En dan dat schaaf. Nu, ik wil me dit beetje hier een beetje nemen. En dat mal smaken. Dat schmeckt wirklich schön. Nu want zich bloß voor een paar burritos zitten. Maar dat hebben we hier. We zijn hier right nu de start voor. Ik had hier wat uitgemerkt van jou. Ik wil het een beetje opmerken. Dus dit zag ik maar, want mijn mama had middag uitgemerkt van heen boy. Dan hadden ze door een klampen burritos eingepakt. En dan daar we bij ons in de stad eten. Dat zit nog lamskeuken, maar dat is eigenlijk je brood naar Cheese. En hier hebben we dan de burritos. Nu zijn we voor met de haakweiden op de stap. Dankeschön. Laat schön schmecken, mir wat.